Goedemiddag en welkom bij Joet. Een 18-jarige vrouw van het Heerenveen is Joet aangehouden voor bedreiging via Twitter. Ze wordt dwarpsgenoten wat aanwam. Het is de eerste keer dat de politie in Friesland een oppakt voor een dreigtweet. Een twitteraar tipte de politie over de dreigtweet die het vannacht op internet zetten is. Nou, maar officier van Justitie is besloten om de verantwoordelijke aan te houden. En dat is nog niet debat in Friesland. In Greensland is laatst een jongen aanhouden en ook elders in het land weer regelmatig mensen aanhouden die het via internet. Dus net alleen maar via Twitter, maar ook bijvoorbeeld via Hives, Facebook of social media dreigementen uiten. De politie denkt dat de vrouw net goed nagedacht had over de consequenties. Dat ze inspireerd is door wat er in Oslo bad is, wordt dan ook uitsluiten. Al is het nevens de politie Wossa dat de mensen zo'n de aanslag alerter binnen op dreigende taal, in dit geval op Twitter. Bij de profronde in Surhusterveen worden dit hier voor het eerst bewakingscamera's inzetten. De gemeente wil maar de camera's vooral het centrumgebied goed in de gaten houden. Het is ik zou dat na de profronde vaak daar natuurlijk nog de meeste mensen heen blowen. Daar worden ze goed op een goede professionele manier tafelsjoch op houden. Vandaar dat ik dat gebied juist daarvoor zocht heb. Het fietsevenement loekt in de regel 10.000 bezoekers uit het hele land. De organiëren binnen de verskate vjochtpartijen West, dat ik meestal bij verwoenen rekken. De profronde wordt nieuwe weekend die houden. Rederij EVT van Skilge had een kwart pleit door de onlistien in Haans en op Skilge verlen. De eigen veerdienst Terschelling, met een oren voor aankomst en een jelloren na het voortgaan van concurrent Doeksen, ging gebruikmaatje van de onleesbregen in Haans en op Skilge. De EVT bezocht er verromming in te krijgen om ze oors naar eigen sissen geen volwaardige tjenstregeling uitvieren kan. De rechtbank had dat verziek afgewezen. Juridisch is het nevens Harren net mogelijk de tijden te verrommen zonder dat alle partijen, liek de Steert en Doeksen, daarmee instemmen. Watersquad-importeur van de Meulen uit Snitser op duizenden lietse rinfietskes van het eigen merk Game on Sport. Waarom? De gebruiksaanwijzing is net compleet en daardoor bestiert het risico dat de stuurstangen verkeerd monteerd wordt. En deze kan al loszitten. Het gaat om de fietskes Golden Girl en Golden Boy. Het Watersquad is onder oren verkocht bij supermerk Albert Heijn. Het Jeddere kokosfabriek in Haans is te keep. Het vertutte eerste gebouw zou gesloopt worden, maar de gemeente wil nou het pand op 16 september weer verkeerpje. Het oude fabriek is in 1941 door de Duitsers gebouwd. De zogenoemde Heimatstijl is uniek in Nederland. Na 50 jaar vat het pontje van Kuijnpertille weer van een man binnen de eerste fietsers oorzetten. De pont vat door het Van Haringsmakanaal tussen Zwijns en Hatsem. Ooit wie hier een bregen, maar die waard in 1946 met verbreeding van het kanaal vervangen door een pont. Begin jaren 60 verdween de vaartverbinding. De stichting Kuijnpertille, het pontje waarom, had zij het waande west om het pontje weer varen te laten. Er komen steeds meer fietsers die hier stranden voor het kanaal. En dan zijn misschien zou het hartstikke mooi wezen dat ze weer terugfietsen kunnen. Die hebben mooie paden, Trotloonje, Oetjeppenboer, prachtig mooie fietsen, wandelpaden. Dus ja, deze verbinding verbindt dus die rennende paden al. De pont zal 100 dagen in het jaar varen en kost het €1 per keer. En dan ben we daar onderwijsverwachting. Het is joen en vannacht bewolkt, maar het bleef droeg. Het kwol het al rond een graad als 11. En morgen kan het op grondplakken regenen en het is dan maximaal 21 graden. En dit weer Nijs in het kwad. Meer Nijs zit er om 6 uur. Nog een mooie dag verder.